gaat hier nou, jongen? Ja, maar ik vind het belangrijk. Ja, gerai. Beginning ahead. Hé, Hesjan, hè? Nee, wij moesten zo snel mogelijk Ja, doen. Hesjan. Ik vind iedere weg die geen... Mark! We zijn al veel meer. Hij stond op Friesland en FBS en veel plein. Kun je vertellen wat er gebeurd is, Sjoerd? Ja, nou ja, in kwart, we hadden zo'n pieperke zelf en dan zien we brandsplitting. Ja. Nou ja, even naar voren zien. Nou ja, toen zien we niet dat het gebouw, dat zit al tijden leeg. Ja. Het is nu de 12e, 13e keer dat het nou in de brand zit. En nou ja, het weer nou helemaal, toen door de warmte verliezen de glazen steken en toen kwam vuurboer. Nou ja, toen werd ik een... Toen jij door dat glas wat uitknapte, dat het dus dat het in de war weer. Ja, de vlam sloegen er al uit. Ja? Ja, die wint er helemaal uit. Dus, Ja. ja. En toen de brandweer was, de eerste? Ja, de eerste, nou, ze winnen hier vrij vlot. Ja. Had je ook 112 bellen? Nee, ik kan net bellen. Nee, Oké. nee. Dat ben je achter, dus ik had verder net, net in de gaten houden. Dus wat komen, voor het zien wat er aan is? Ja, voor het zien. En, ja. Maar ja, toen sloeg de vlam alle kanten wel uit, dus... Eindelijk een dag. Ja. Ja. En een beste reken zelfs, die mensen op de splitting helemaal. Hè? Ja, Ja, en het we is staan- zwart. We staan eerst voor het goed. goed, maar ja, je kon... De rondom kon je zien, verder zeer Zegt slecht. helemaal niks hoor. Nee. Die olie is zwart, dus, die helemaal donker. Ja. En, dus, Ja, even schrikken vanzelf. ja, nou, ik wil een opluchting, dat ding daar altijd. Dus, ja. Nou ja, dat zal dat natuurlijk net nog. Nee, daarom zit al jitten leeg. En, nou ja, dit is nou de 12e, 13e keer dat het nou in de hand staat. Ja. Dus, Het ja. is eindelijk plat. We gaan dan ook vanuit dat het nou helemaal plat gaat. Dat denk ik wel. En, Ja. dus, ja. Mag ik jou bedanken voor de Ja. zwarte reactie? Ja hoor, bedankt. Oké, bedankt. Ja, oké. Oké.